reeks unplugged concerten die maar doorgaat. De reeks begon vorig jaar in 93 en gaat nog door tot zelfs na de vakantie. Alleen in de maand april is er om de een of andere reden geen unplugged. Dus de eerstvolgende die is weer achter in mei. Nu is het 1 april, heel goed. Oh, dan misschien ligt het daar aan, dat we de vorige maand niks hadden. Vanavond drie bekende bands, want ondanks het feit dat de crème de la crème van Groningen popmuziek hier al heeft gespeeld, is er nog veel meer crème de la crème. Onder andere vanavond drie bands. En de eerste daarvan die verdiende hun sporen tijdens, hoe kan het anders, de Pop is Prima prijs. Wel bekend. Naar mijn idee zeer getalenteerde band en erg leuk, maar oordeel vooral zelf. Geef ze wel dan even een hartelijk applaus, The Brats! Hey! Been trying to meet you. Hey, there must be the devil between us, a whore's in my head. Whore's at the door, a whore in my head. But hey, where have you been? But he's gone, he's surely gone. No breath coming out of me.
don't hang around, can't really think when I hear that sound. Our potatoes growing in the frozen ground, yet the mighty captain lost and found. You can't put it down in the earth, you have to stay until it's made of dirt. But he'll find his way back again, the only problem is you don't know where.
aflevering. Gaat over een jongetje die zijn oude vriendje op gaat zoeken die verhuisd is. En, nou ja, geïnspireerd op het zakmes of zo. Zullen we maar. Het heet Peter Krokodil.
Thank you.
Dankjewel. Dankjewel. Nu even vrolijk verder. Het volgende nummer is cover van de Phillies, maar ik vraag me of jullie het herkennen. Met veel sneeuw. Ja, dat weet u allemaal niet dat het daarover gaat, maar het is wel leuk. Disappeared and it's one,
Oké, het volgende nummer is weer voor Bruno's rekening. Hey, make the law. Toe aan onze laatste nummer. Dat heet dan ook Off the Party. Waar?
Mensen die wat later zijn ingeschakeld, je hebt zojuist gekeken naar een live uitzending en een live optreden van The Bratz. Nog één keer een applaus voor deze band. Die wellicht misschien nog zich geroepen voelen om nog een toegift te doen, hoewel dat niet in hun cao stond, geloof ik. Ik zal het contract er nog eens even op nakijken, maar misschien als de zaal nog een applaus geeft dat er nog een kleine toegift in zit. Op zich is deze toegift verbaal gesproken en duurt ongeveer 10 seconden, namelijk de mededeling dat we morgen in Vera spelen. Nou, stoer hè? Oké, ja. Allemaal komen naar Vera dus. Maar, en verder? Hoe laat? 11 uur of zo? Nou, maatkaarten zo, je weet wel, in de kelder zo, shabby en kan niemand in zo. Dus blijf aan de doel. Ja, 11 uur of. Oké, nou. Slotapplaus voor The Bratz en kleine pauze tot Tido en Plankgoedvertoon. Tot zo.